verrassing zo wat mogelijk willen maken. Dus we gaan hem nu het pak aan doen. Dus we gaan vragen of de kapel één nummer speelt. En dan presenteren we u onze prins Erwin de Eerste. Kapel. Oké. Het is even genoemd. Ja, Patrick. We hebben het niet kwijt, hè. Ik heb een nummertje klaarstaan voor de prins. We hebben een van zijn favoriete songs. Ik zou zeggen, start de band.